We hebben een uitgebreid assortiment van kleier, hoedjes, schmink en accessoires. Dus kom vooral naar onze carnavalswinkel. Stoer een kop weer aan die heks, dikke toet. En schaven echt nog niet de schmink, heel van een snoet. Op een hoek van het buffet kun je snel dat je nog net zo op het in van het toilet. Dat is zich stil zien. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Welkom bij Carnavalskriebels, het vastelovensprogramma van Delta Limburg dat u op de hoogte hield van al het vastelovensnieuws uit de regio. En deze dag hebben we weer een show nieuws, want vandaag werd er uitgeroepen de grote voorganger van Stadsvastelovensvereniging De Nuul. Goedenavond dames! Goedenavond! Vanavond zijn we hier allemaal in de oranjerie, de appelsinerie. Hebben jullie een persoonlijke uitnodiging ontvangen? Nee. Niet? Nee. Oeh, dus jullie zitten niet bij de... Wij zijn echt in spanning. We hebben geen flauw idee. Geen flauw idee. Geen flauw idee. Maar wij denken wel dat het de eerste vrouwelijke prins gaat worden. Dat wordt wel tijd, denk ik. Ja, waarschijnlijk wordt het tijd voor een vrouwelijke prins. Ja. Jullie zouden je meteen kandidaat opgeven? Absoluut. Absoluut. En de adjudanten. Zijn ook al compleet. Nou, een hele fijne avond, dames. Nevenbeekstijd, Sibert van Keken. En wat we begrepen hebben, is er gisteren iets bijzonders gebeurd. Wat is gisteren gebeurd? Ja, ik heb de grote eer gehad om benoemd te worden tot beschermheer van KV Colbertus. En dat is in de beste traditie van de Nuil. Voor mij was Johansen, was beschermheer daarna na Dimkamp. En hoe mocht ik dat zijn? En ik vind dat een geweldige eer. Ik was erbij aanwezig en dat was zeer bijzonder om mee te maken. We deden het ook prachtig en ik denk dat de Colbertus hier heel blij met kan zijn. Ik hoop het. Ik doe mijn best. En ik ben wie ik ben. En daarom past het ook goed bij Colbertus. Prachtige vereniging. Een unieke vereniging in gans Limburg. En ik vind het chic dat ik daar beschermheer van mag zijn. Absoluut. En nu nog vanavond, want dit is ook een show happening hier bij de Nuil. Want wat gaat hier gebeuren? Ja, natuurlijk onze nieuwe stadsprins. En de spanning loopt op. We hebben net met de aardprins hebben we lekker gedineerd. En we zijn nog hier. En iedereen zegt, die weer. Het is geweldig. Dat is het speel van de vastelovend. Het lijf, het gonst. En we zijn inderdaad heel benieuwd bij het gaat weer. En werd het een show act wat ze gaan brengen, denk ze? Ja, veel met de aardprinsen maken er deel van uit. Hey. Dus laat ik me verrassen. We zijn benieuwd, dankjewel. Zo'n vastelovend. We zien ons. Zeker. Hier staat weer een hele mooie hoogwaardigheid voor mij. Stel dich eens even voor. Ik ben Jasper, ik ben de vorst van de Rockcircus Uitweert. Uitweert. Uitweert, Uitweert. Ja. En zit hier een close relatie met de Nuil? Ja, de Uul en de Rockcircus zijn de enige twee stadsverenigingen van Midden-Limburg. Dus van tijd tot tijd komen we hier bij elkaar op bezoek. Dat is al jaren zo dus? Dat is al jaren zo, ja. Schoon. En dan zit je hier naartoe, is dat toch wel een heel groot verschil met Weert of is dat een beetje vergelijkbaar? Het is anders. In Weert wordt de prins uitgeroepen na afloop van een bonte avond in het theater. En hier is het heel anders, dus wij laten ons heel graag verrassen, we zijn heel benieuwd. Ja. En aan het eind van een bontje avond zijn ze in een act dan, of wat moeten we ons zo niet voorstellen? Ja, bij ons is de bonte avond, dat zijn theatervoorstellingen, vol met humor en muziek. En die vingen in het Munttheater plaats. En na afloop van de gala bonte avond wordt er de stadsprins uitgeroepen. En dan is voor heel Weert toes op televisie te volgen. En dan hebben ze het hele gevolg metgenomen, zin ik? Ja, we zijn met de hele vereniging hier in Remunch om te kijken naar de nieuwe prins van de Uil. Chic. Het is schoon dat de vastelovend weer mocht, dat het leeft. Absoluut. En hier zit er ook klaar voor. Uw voorganger is er ook klaar voor. We zijn er helemaal klaar voor. Ja, daar kijken we naar uit. Tot slot, wat wil ze nog zeggen tegen allemaal de Uilden en Uilkes? Nou, ik wens alle Uilkes, maar vooral de nieuwe stadsprins van Remunch een heel goed seizoen en een hele goede vastelovenshow. Dankjewel. Graag gedaan. Nooit te vergeten. Goedenavond Dirk.
Goedenavond, fijn dat je hier zit. Jazeker. We zijn weer helemaal in volle ornaat, klaar ervoor. Wie is het met de uur? Hij is er bijna verdig voor. Een beetje spanning, maar dat is goed. Maar we zijn zo blij. Zo blij. Vorig jaar hadden we een geweldig jaar met de Stadsjeugdprins en voor de kinderen en de jeugd. Maar dat we nog die 3 jaar weer hier op deze manier kunnen staan. Met ons jaarmotto, vul dich vrij. En we hebben er heel veel zin in. Vul dich vrij. En wilt ze daar eens gaan over vertellen? Nou, vul dich vrij, dat kan ze eigenlijk op alle manieren uitleggen wie dat ze het graag wel zoet leggen. Vul dich vrij om de vastelavond te vieren. Vul dich vrij om te zien Wemse bus. En vul dich vrij nog een hele lange vervelende tijd. Dat is de 3 dingen die zo bij me opkomen. Schoon, want deze prins heeft lang moeten wachten. Daar hoort je dadelijk misschien gaat over. Dat werd wel heel spannend, ja. Het werd weer een schoon act, kan ze daar gaan over vertellen? Ja, er komen paarden in vuur, er komen ezels in vuur. Er komen de prins in vuur. En de prins op het witte paard. Dus ja, ik denk dat het er goed uitziet. Voor iedereen gaat het welste. Ja, en als het net zo goed gaat als bij de repetitie, dan hebben we niks te klagen. Spannend, spannend. Ik zie de Prinsenkapel staat ook weer helemaal klaar. De Rot van Elf en de gardes. Die staan verdig. De heren van de A-prinsen, de senaat, gans de Nuil is er verdig voor. Verdig om weer een nieuwe stadsprins te hebben. Zeg, en je gaat een schoon seizoen metmaken, want je gaat met een spiegeltent. Ja, we hebben na 3 jaar, want dat zou eigenlijk ook 3 jaar geleden al plaatsvinden. Dat lukte toen niet. In de spiegeltent op 28 en 29 januari. 3 activiteiten op 2 dagen. De receptie van de stadsprins, weg op vastelavond zondag naar de zaterdagmiddag. 's Avonds terug in de tijd naar de aai-bals van de Nuil op het Prinsenbal. 's Nachts een omboe naar de zitzetting. En dan voor zondag het matinee. Voor 300 mensen zitformatie. En dan wordt ze helemaal gans in de watten gelag. Van 's morgens 11 tot 's avonds 7 met een prachtig programma. En inderdaad in een spiegeltent. Ja, heel spannend dit jaar. Superleuk, het klinkt super gaaf ook. We wensen een hele schone vastelavond. Dankjewel en fijn dat je hier zit. De Salderveen naar binnen gekomen met natuurlijk oorlogklanken van ons Prinsenkapel. Ja, leuk. Het is goed. Heb je gezien wat voor hooghakken die gaan hebben? Maak even ruim aan. Helemaal. Met mensen voor Rezi. Sorry, ik ga naar... Oh, lekker. Ja, lekker. Oh, ik kreeg nog
Prinsen bijeen. Een korte reactie. Ja, geweldig. Ongelooflijk mooi dat we weer een nieuwe prins erbij hebben. Maar ook heel mooi dat we een aardprins als adjudant hebben. Ja, bijzonder of niet? Ja, bijzonder mooi. Vooral het eigen beetje gemaakt met Rob Tjepkes. Hij werd wel redelijk apart ontvangen bij ons bij de Aardprinsclub. En ik verwacht dat morgen, als ze nu komt, dat het bij Marnix niet anders zal zijn. Inderdaad, want wie vindt u het? Ja, fantastisch. Ideale persoon, denk ik ervoor. Het feit dat ze zo krijgen als ze gaat. Dat moest ze wel zien, of niet? Ik denk voor waar, hè? Kennen we van metkallen, zal ik wel maar zeggen. Absoluut. Zeg, en hoe is die muts? Past ze niet meer? Je was maar te warm. Oh, was te warm? En ik heb zo lang genoeg op gehad. Dat is nu aardprins. Ah, die goed zo. Zeg jongens, wat heb je voor tip voor de nieuwe prins? Ga ik vooral niet te vroeg noes. En wat heb je als tip voor de nieuwe prins? Sorry? Wat heb je als tip voor de nieuwe prins? Als je het hebt, gang als het werken door het hele gebeuren. Maak plezier, op zien en alles. En de godsnaam had ik niet in het protocol. En maak plezier. Alsjeblieft. En mijn besticht dan, hè? Ik ben prins Dylan de Eerste van de vastloosjas op de Kroegen Tegelen. Kijk eens, en heb je ook een spreuk? Jazeker. Dit jaar niet als vorst, maar als prins voorop. Samen zetten wij de hei op de kop vastloos samen. Hoppa, schone vastelavond. Goed zo. Ik wil ze goed te doen aan mijn moeder, en aan mijn vader en aan mijn vrouw. En we hebben een geweldige avond hier. Jazeker. Wem hebben we? Ik ben Maurice Zwanenberg en ik ben lid van de NUL, Stadsvastelovensvereniging de NUL. Ik ben prins geweest in 1989. Wat is het verschil van de vastelovend van toen en de vastelovend van nu? Wat is het verschil? Vroeger was de vastelovend veel kleiner. Het was op de vierkante meter. En toen kwamen ze ergens binnen en toen had het publiek voor zich. En nu is het gewoon veel te groot geworden. Mijn persoonlijke mening. Is ganzangers. En het lachen op de vierkante meter en het spreken op de vierkante meter, ze niet te vergeten. Het is alleen maar boem, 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 boem. Ik heb me in die tijd nog een spreuk voorstellen. Dat was de schrijver van de lezers van Patrick Gerards. Ja. De meneer was blind. Ja. Pieter Zelen. Pieter. Of Peter, hoort dat Peter of Pieter? Pieter. Pieter. En die had voor zichzelf een spreuk. En die zei, doe de leeggoed. Alsjeblieft. Wie bijzonder is dat, hè? Even voor nadenken, mensen. Ja, inderdaad. Absoluut. Ja, helemaal. Ja. En dat vond ik in die tijd zo bijzonder dat de man er zo mee bezig was. En we waren allemaal snoterbellen op dat moment. Absoluut. Maar die had iets dat ik dacht van ja, geweldig. Die wist al wie het speel gespeeld moet ze waren. En we hebben zij dat vroeger. Pierre Huiskes. Inderdaad. Prins van de Nul. Zeg, en wat was uw gespreuk toen? Mijn spreuk was destijds niks zo leuk als mijn spreuk. Ja, inderdaad. En ieder jaar, moet ik er nog even zeggen, ieder jaar geven we weer een beeldje uit met een aantal A-prinsen. En dan gaan we door Midden-Limburg met de beste spreuk om dat uit te reiken. En degene die de beste spreuk heeft, dan krijgt dat beeldje. En als we de verspreuk hebben, een hele leuke spreuk was een uit Noord-Limburg. En die zei, ik ben prins, maar du bist klein en ik ga voor dich. Alsjeblieft. Geweldig, dankjewel. Schone vastelavond. Spans op! Namens de aardprinsen die hier staan, hebben we de grote eer en het plezier om de traditie vol te haaien dat 4 uur de muts aanreiken, op mogen zetten en betalen. Ik heb een dure muts uitgezocht, zie ik. Maar goed, dat maakt niet uit. We hebben de grote eer om echt de steek op te zetten. Als prins moet je met kunnen stralen en later als aardprins net weer de muts kunnen dragen als aardprins. Nu is het moment gekomen en ik wil hier de microfoon in. Beste Spans, ik hoor genoeg de twee veren die
Dankjewel. Heel bijzonder of niet? Ja, absoluut. Eindelijk nog 2 jaar na corona en dan mogen we weer een feestje vieren. Heerlijk. Ja, en hoe vol genieten. Absoluut. En hij straalt van voor tot achter. Ben je trots? Ja, absoluut. Ja, zeker ben ik trots. Absoluut ben ik trots. Schone wasseloven. Dankjewel. Ja. Van harte proficiat. Nou, heel erg bedankt. Schoon hè? Schoon hè? Helemaal te gek, helemaal wauw. Achter de schermen, was het spannend? Ja, maar ja, we hebben wel een lang voorbereiding gehad om die spanning een beetje weg te halen. Maar vandaag begon ze wel te kriebelen. Ja, helemaal perfect avond, voorbereiding helemaal top. Ja, we maken er weer prachtigs van. Hè. Heerlijk. Kan ze tegen de lui even vertellen, Wim, ze bus in het dagelijks leven? Ja, ik ben Spencer Rinse. Ik woon samen met Monique, wat je ook hebt gezien. 2 dochters, Jolie van 15 en Mee van 29. In het dagelijkse leven doe ik eigenlijk pak alles aan wat er aan te pakken wil. We hebben iets voor pilsjes te tappen bij de stad. Ik krijg pakketjes rond bij de auto. Ik heb een interim managementbureau. En ik ben ook een commercieel verantwoordelijk voor een Amerikaans textielbedrijf. Dus ik doe heel veel. Dit komt toch wel als prioriteit even bij. Een allround persoon, dat hoor ik al. En nu het kers op de taart staat Prins van den Uur. Ja, en het druimt heel goed komt. Prachtig. Proficiat, een heel schoon seizoen. Dankjewel. Heb ze een outfit nog niet bij jij? Wij zijn 7 dagen per week open, dus bij ons slaagt ze altijd. Baby's, peuters, kleuters, van jong tot oud, van 0 tot 100, kind ze bij ons terecht. We hebben heel veel schmink, van penseel tot festivalglitters, van kleurtjes tot schabloontjes. U kunt bij ons overal voor terecht. We organiseren diverse schminkworkshops. Kijk voor de goede data op onze Facebookpagina. We hebben heel veel keuze in kleur en natuurlijk kan ze alles bij ons passen. Je steekt me veel beter. Dit is zo schoon.